Op het starteiland bij Snits starten de zielers vermoeden op. Ze willen alle jaar mooi doen om die speciale sfeer die om de Snitswieken heen hinget. Ik hoor dat het hartstikke leuk is. En ik vind het hartstikke leuk om te zeilen, dus ja, daarom doe ik er aan mee. En wat maakt de Sneekweek dan zo leuk? Wat voor verhalen hoor je dan? Feest. Ja, voor mij is het de eerste keer, dus ik denk dat je het beter aan Lenne kan vragen. Die heeft dat vaak. Ja, gewoon het hele sfeertje hier op het eiland. De wedstrijden zeilen, je bent echt een week bezig, het is in de zomer en feest natuurlijk ook. Torven Uiterwaal won het in Hongkong. Zielen in Hongkong alweer is wel een verschil. Hij zucht dan wat onzin de drukte. Starten, want er zijn zoveel boten. En ja, gewoon zeilen, omdat er gewoon zoveel boten zijn en dat het moeilijk wordt. Ja, je moet wel goed overzicht bewaren, hè? Ja, zeker. Begrijpelijk, want met 800 deelnemers in verschillende klassen is het altijd druk op het wetter. Dit is de start van de Flash. En dit binnen de Olympiajos, de grootste klasse met 51 deelnemers. Jelwijs de dag waait het de hut en wordt de boel stil aan. En krijg het waar is nou het enige wat je als organisatie net in de hand hebben. Waar zit je nou het meest in van de week? Nou, eigenlijk de wind. Want de temperatuur en de zon, dat komt allemaal wel goed.